de paarden de omheining gesloopt hadden en op de wei stonden. Nou, hier waren ze dus doorheen gegaan. Sen om 3:30 vannacht al op het gras stond. Dat staat er ook een beetje zo bij. Ik denk, volgens mij heb jij een beetje buikpijn. En dan gaat hij niet leuk vinden. Zo'n potje is 38 euro, geloof ik. Hoi, en leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog voor Vlogmas. Ik ben al op stal. Het is ook al 12 uur. En het is vandaag zondag trouwens. Ik ga je vandaag weer meenemen in mijn dag. Ik ben nu dus op stal en ik ga even Zen voeren. En ik ga denk even met hem aan de hand werken of zo. Maar we kregen vanochtend ook een appje van Annemarieke in de groepsapp dat de paarden de omheining gesloopt hadden en op de wei stonden. In ieder geval Zen stond op de wei en Zara stond op de wei. Ik zie dat er twee paarden op de wei staan. Ik weet nog even niet hoe. Misschien dat die aan de andere kant open is. Dan moet ik heel even kijken. Oh, ik zie het probleem. Daar is geen draad. Er is ook wel echt iets gebeurd, I guess. Want het ligt echt ook echt heel ver hier. En ik zie zo snel ook geen clip meer. Oh, hier is die zelfs helemaal afgebroken. Oh, kijk, hier. Ik denk dat er iets doorheen is gegaan of zo. Dit is dus echt helemaal verbogen. Dus er is echt iets hard doorheen gegaan. Want die andere is zelfs kapot. En het zag er wel uit alsof er een paard gewoon echt door de draad heen was gegaan. Dus wel gewoon de binnendraad. Dus niet dat ze richting de weg gingen. Maar de binnendraad. Dus Fenna zou zo nog op de camera kijken of zij iets kan zien. Dat is het voordeel van camera's. Kunnen we kijken wat op zo'n moment gebeurd is. Als het niet in het donker gebeurd is, want dan zie je niks. Maar ja, dus ik moet Zen zo wel even... Annemarieke had alle paarden al wel gecheckt. Maar nog even kijken of Zen nog niks onder zijn deken heeft. Of zo van een verwonding. Want ik gok als er een paard door de draad heen is gegaan. Dat het of Moos of Zen is geweest. Of dat een paard is, bijvoorbeeld aan het rennen was en uitgegleden is of zo. Dan of hij er zo doorheen gegaan is. Maar ik hoop dat het mooi op Zen was, dus ik kan zitten wel in dat Zen is die er doorheen is gegaan. Dan gaat normaal gesproken niet door de omheining, maar als hij echt in een hoek gezet wordt of zo, ja, dan zou dat wel kunnen gebeuren. Dus ik ga hem in ieder geval even checken. Hij had gisteren ook aan een hoeve een beetje, aan de ene hoeve een beetje rotstraal, een andere hoeve schimmeltje wat het vorige keer ook al zat. En dat was dus nu weer terug. Dus die ga ik ook even verzorgen. We zitten zien zijn Janine en Annemarieke nog steeds bezig met de omheining te fixen. Lik al gefixt. Dus nu moet ik daar nog even mee helpen. Ik moet ze sowieso op Zen eten weken en daarop wachten. Dus dan gaan we net even iets met hem doen, want het is echt heerlijk weer. En vanmiddag ga ik met Martin naar de Primark, want we willen in ieder geval voor een kersttrui voor hem kijken. En we willen dus ook nog bij Decathlon handschoenen kijken. Ik heb nu ook de hele grote Emma's doek bij zijn mini meegenomen, want het andere potje was bijna op. Dus ik ga even kijken waar ik deze kwijt kan in het schoenhok. Ik heb nu dus deze. En die is bijna op. Dat hoor je niet. Hopelijk houdt deze kast dit ook. Die was natuurlijk zwaar. Maar het lijkt goed te gaan. Ik ga even zelfs een eten klaarmaken om te weken. En dan ga ik even checken of ik nog ergens mee kan helpen. Nou, hier waren ze dus doorheen gegaan. Maar ik voeg ook even een video die Annemarieke heeft gestuurd straks in. Dus Annemarieke en Janine zijn al goed bezig om hier de boel te fixen. En dan is het nu... afwachten wat ze nou precies gedaan hebben. Nou, Fenna kan op de camera niet precies zien wat er gebeurd is. Maar ze ziet wel dat Zen om 3:30 vannacht al op het gras stond. Dat staat er ook een beetje zo bij. Ik denk, volgens mij heb jij een beetje buikpijn. Maar dat is wel ook een beetje je eigen schuld. Maar we weten dus niet wat er gebeurd is. Want ja, ik had gehoopt dat het vanochtend was gebeurd. Maar het is vannacht al gebeurd. En dan kun je gewoon niks zien op de camera. Alleen jouw reflecterende deken kon Fenna zien. We zullen nooit weten wat er gebeurd is. Nou, Zen stond dus in ieder geval om 3:30 vannacht al op het gras. En dat is niet zo goed voor zijn buik. Om dan ineens urenlang op het gras te staan, terwijl hij eigenlijk de hele zomer maar een uurtje op heeft gestaan. 1/2 uur per dag. Dus ik ga hem maar even longeren. Niet met mijn halster. Om even zijn spijsvertering een beetje te helpen om alles te verwerken. Nou, ik neem Zen vaak mee door de wei heen als hij erachter komt. En dan gaat hij altijd, terwijl ik met het poortje bezig ben, wil hij altijd gras eten. En vandaag hoeft hij niet heen gras te eten. Dus volgens mij voelt hij zich niet zo heel lekker. Dus daarom ga ik even lopen, want dan... juist even ook lekker draven en zo, dat helpt voor spijsvertering en dat kan helpen dat hij allemaal wat meer
het los gaat laten. Dus meer winden gaat laten en zo. Als een beetje gasterig is. Dus dat gaan we even doen. We zijn zijn staart en zijn billen gaan vandaag nog wel niet schoon. Dat wat er nu vies zit, dat was nou heb ik gisteren gewoon niet meer gemaakt. Maar zijn staart is helemaal schoon. Dus het nestwater gaat vandaag mee gelukkig. Ik heb net ook even, ik weet niet of het dan bodywork heet, maar een soort van handoplegging op zijn darm gedaan. En dan merkte ik echt dat hij daarvan ging kauwen en likken. Dus hopelijk had dat een beetje wat van de spanning eraf. En dan gaan we nu even logeren. Nou, als je paard last van zijn buik heeft, dan gaat hij waarschijnlijk echt geen zin hebben om te lopen. Want denk maar bij jezelf, als jij buikpijn hebt, wil je ook niet lopen. Maar het is juist heel goed om wel te gaan lopen. Dus op zo'n dag als vandaag, als hij dus best wel lang op het gras heeft gestaan, wat eigenlijk niet de bedoeling is, dan ga ik hem dus wel gewoon even longeren. Om even zijn spijsvertering een duwtje in de juiste richting te geven. En dan gaat hij niet leuk vinden. Maar het is wel voor zijn eigen best wel. Dus dat gaan we vandaag doen. Hij is best wel wat spanning aan het loslaten. Hij zit aan het knipperen met zijn ogen en ook zijn mond is een beetje aan het switchen. Ja, nu is hij dan weer afgeleid. Hij was ook al afgeleid dat ik mijn telefoon pakte, omdat ik dacht dat ik een snoepje ging pakken. Ik laat hem nu ook gewoon even alles verwerken, want hopelijk helpt het dan ook om zijn spanning een beetje van zijn buik af te halen. Want ik zie dat hij zijn buik een beetje optrekt. En dat kun je zien omdat je dan, zeg maar, zo'n, ik weet niet of het schuine buikspier is, maar een buikspier aan de zijkant zie je dan te goed. En als hij nou echt heel goed, als ik heel intensief aan het trainen ben, dan weet ik nog niet zo goed of je wel of niet, als iemand zijn eigen wel, dan zegt hij niet. Maar hij is nu alleen maar een beetje rondjes aan het lopen en dan verwacht ik niet dat ik die buikspier zo goed zie. In mijn stilstand zie je het niet, dus dat zie je waarschijnlijk op de beelden wel. Nou, hij trekt steeds zijn buik wel een beetje op, maar ja, dat kan ook een teken zijn van buikpijn. Ik verwachtte ook al dat hij buikpijn had, daarom zijn we aan het logeren. Dus dat, verwacht ik niet dat hij ineens weg is. Er zijn gewoon mensen, schat. Dat is oké. Hij wilde wel gewoon draven en zo, en hij eet gewoon. Maar ik vind hem een beetje low in energy of zo. Ik weet niet, dat is gewoon iets dat ik zeg, het zit niet helemaal lekker. Dus ik ga denk ik even tussen allemaal kruiden kijken of ik iets heb waar, wat weet ik, goed is voor zijn dikke en blinde darm. Kijken of we hem zo kunnen ondersteunen. Nee, ik zie het niet zo goed, maar hij is hier in deze gebied is een beetje opgetrokken. Ja, je ziet het gewoon niet zo goed. Als je stilte en draf zie je het wel echt goed. Hij heeft nu even bewogen. Hopelijk voel je je zo beter. Dus was ook niet zo heel handig van je. Ik heb wel soms ook dat ik dan allemaal chocola en chips eet en dat ik later denk, maar dat had ik niet moeten doen. Dus ik kan het ook niet echt kwalijk nemen. Ik heb nu even ik moet even zijn hoefjes verzorgen. Nou, de kapper is dus gisteren geweest. En toen had hij aan één hoef wat rotstraal. Maar die heeft hij gisteren al verzorgd met hoefstuk. Dus dat doe ik denk ik morgen of woensdag of zo weer. En dan nog hoef had hij een schimmeltje. En daar heeft de bekapper toen schildpest opgesmeerd. Maar hij zei, ja, je kunt er ook honing op smeren. En ik heb toevallig van toen hij een hoefsfeer had, heb ik nog zo'n potje honing. Manuka honing. Dus dat ga ik er even opdoen. Ik had ook meteen even HC7 van Erik Horn op. Dit is dus manuka honing en dat heeft dan een speciale genezende werking ofzo. Ik heb die tip toen van Vroni gehad. En dit is dus ook wel echt honing van. Zo'n potje is 38 euro geloof ik. Dus het is geen goedkope honing. Eventjes wachten. Ik
heb nog een zak Toscana Michio van Penatura gevonden, dus die ga ik er even voorheen doen. En dan is dit sinds een maaltje. Kijk eens. Nou, Sam staat in ieder geval lekker te eten. Ik hoop dat ik hem zo ook niet even zie mesten. Dat weet dat het ook goed gaat. Ja, op zich met longeren was hij wel gewoon. Hij liep gewoon door. Op het begin dacht hij wel echt van, moet dit? Maar uiteindelijk liep hij wel gewoon lekker door. Hij wilde ook gewoon draven. Want ik hoefde eigenlijk maar amper stemcommando te geven en hij ging al draven. Het was maar de insteek was niet per se om echt kwalitatief te longeren, maar gewoon om even te laten lopen. Dus ik had vooral de longeren even bijgepakt om hem op gang te houden. Ik had verwacht dat hij dat niet zo graag zou willen, maar dat ging eigenlijk best wel goed. Dus op zich vind ik niet hoe het er verkeerd bij staat, maar ja, die opgetrokken buik zit me dan toch niet helemaal lekker. En op zich is dat ook gewoon, ja, als hij buikpijn heeft, dan gaat hij dat gewoon doen. Ik check hem zo in ieder geval ook nog even helemaal op wondjes, want we dus niet weten wie er door de draad heen is gegaan. Maar ik zie zo in ieder geval niks. Ik dacht dat hij ging mesten, maar valt tegen. Ik weet niet, als ik dan last van buik heb, vind ik het altijd fijn om even te zien mesten. Terwijl het niet per se garantie is dat hij dan geen niet-katholiekerig is, maar toch. Ja, nu gaat hij wel mesten. Natuurlijk ook nog even het usual shot van Minoes. Hé? Niet lekker onder je lampje, hè? Ik ga zo lekker met rust verder. Nou, ik ben net thuis en Martin hield al vegan worstenbroodjes en thee klaargemaakt. Dus we gaan nu even lunchen en dan gaan we daarna naar de stad. Martin is nu eindelijk zijn decemberkalender open aan het krassen. Yep. Heb je al iets gewonnen? Ik heb 2 keer kerstbal, bijna 3. Nice. En 1 keer boom. Nou, we zijn geparkeerd in het centrum, maar er stonden allemaal borden aangegeven dat het centrum eigenlijk allemaal vol was. Dus we staan nu echt in een parkeergarage best wel een stuk buiten het centrum. Ja, niet super ver buiten het centrum, maar wel een stukje, want daar was nog wel plek. Dus we moeten maar een stukje lopen en moeten we niet al te veel kopen, anders dan zouden we ons een ongeluk zo meteen. Dan gaan we nu naar het pad lopen. Ik ben ondertussen de vlog van gisteren aan het editen. Ja, die is net klaar trouwens. En Martin is daar aan het koken. Martin is risotto aan het maken. Dus dat heb ik weer goed geregeld dat ik gewoon kan editen terwijl Martin voor het eten zorgt. Dus daar ben ik heel blij mee. We gaan denk ik straks nog een film kijken. Ik wil graag Love Heart kijken, want het is een van mijn favoriete kerstfilms. En die heeft Martin nog niet gezien. Dus die gaan we eens gaan kijken en ik ga misschien ook vast wat het begin maken aan het editen voor deze vlog. Even kijken hoe lang jij nog aan het koken bent. Ik weet niet hoe lang jij nog nodig hebt. Een kwartiertje of zo. Oké. Okay. Dan kan ik in ieder geval alle beelden importeren en zo. Ja, dit is de risotto geworden. Ik ben benieuwd. Met het is mijn spersiebonen en broccoli, kaas, risotto rijst, vegetarische spekjes en mozzarella. En zat er nog meer in? Ui, knoflook. En dus we gaan eten en dan gaan we ondertussen even een aflevering van Superstore opzetten. De enige reden waarom ik Sky Showtime heb. Ik wil ook nog even een korte shoplog doen van wat ik gekocht heb bij de Primark. Het zijn vooral cozy dingen. Ik heb deze Baby Groot sokken, slofachtige dingen gekocht. Ze voelen ook gewoon heel lekker aan. Dan heb ik ook nog wat sokken gekocht. Namelijk deze Barbie sokken. Dus je kunt nooit genoeg sokken hebben. En ik vind, dit zijn een beetje van die sportsokken, zeg maar. Dat vind ik altijd wel fijn zitten. Ze zijn ook wat dikker. Dan heb ik ook nog dit pak gekocht. Met dus deze, ja, het is tot, ik denk dat het gewoon een pyjama is. Maar zo'n lekker furry pak met een pyjama broek erbij. Dat is vooral om thuis in rond te lopen. Dan heb ik ook nog Baby Yoda sokken. Martin gaat even met het bestek gooien. En ik heb van deze noem je dat wattenschuifjes die je kunt hergebruiken gekocht. Die ik niet open krijg. Oh, daar zit zo'n dingetje aan. En er zit echt hier in die rit zit zo'n plastic dingetje. Zo'n waar normaal gesproken kaartje mee vast zit. Zo, dan gaan ze wel open. Van die dingetjes die je gewoon in de was kan doen. En dan zijn we bij Isiperie geweest. Ik was een beetje door mijn Invisibobbles heen. En Invisibobbles zijn dus van die elastiekjes. Nou ja, deze. Dit soort elastiekjes.
die voorkomen dat je echt zo'n bobbel in je haar krijgt als je staart uit doet. Die gebruik ik het liefst. En ik vind ook die van Invisibobble zelf vind ik al toch wat fijner werken dan alle goedkopere namaak. Dus ik heb deze gekocht. Dit zijn er 8 volgens mij in verschillende kleuren. Ja, zwart, wit. Nee, doorzichtig, zwart en bruin. En toen zagen we, waren we bij de kassa. En toen zagen we deze liggen. Dus ook Invisibobble. Maar dan met, van een rendier. Dus die ga ik ook op school. Op school. Waarom zeg ik dat? Ik ga deze volgende week met komende week op mijn werk ook met de kerstlunch dragen. En er zitten ook nog 3 normale Invisibobbles in. En dit is volgens mij. Was deze niet, er was een Frozen collectie, maar deze is volgens mij niet echt van. Het was een Disney collectie. Maar volgens mij is deze daar dan toch niet van. En dan hebben we bij Jamin nog chocola meegenomen. Martin wil deze. Reese. Nutrageous proberen. En ik heb de KitKat Churro smaak. En dan was dat wat we gekocht hebben. Dan ga ik denk ik ook meteen deze video afsluiten. Want dan gaan we zo dus denk ik nog film kijken. En meer gaan we ook niet meer echt doen. Dus dan wil ik je bedanken voor het kijken. En graag tot de volgende keer. Doei!